Kijk, ze kreeg kwaai flows ook zo. Soos? Ze zei eerder wat ik draai, skip vertellen. Ze zei eerder wat ik draai, skip vertellen. Ik zou niet dingen wat ik ken. Als je, die oude zei, elke ochtend als je opstaat, en dan zei ik, dan loop je een paar keer om je blok. Elke ochtend. Elke ochtend loop je een paar keer om je blok. En als hij klaar is, dan kop je die blok onder die kooi. Sinds het deze flow doen. Nou, dat is alle over. Want die blok zo kop je open. Het alle gaten zijn sokkie gehad al. Nou zijn bij die airport en dan loopt die metal detector. Toen gaat die metal detector af. Ze zeggen van, nee, strip. Toen zien hulle ons nou, nee, de gaten zijn sokkie. Toen van hij uit, oh, so it's the iron in my potato. Dus kom je metal detector af. Sintje! Komt zij nou bij met die flow? Sintje nou? Ik leer van hoe. Zij leert van die beste. But you know what music that man doesn't do? Sokkie treffers. Nee, meneer. Yes,